Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurilio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. De kustwacht heeft afgelopen weekend een vissersboot met aan boord 130 kilo cocaïne onderschept. Het betreft de vissersboot Rubio met 2 lokale personen aan boord waarop 130 kilo cocaïne verstopt was. Kustwachtwoordvoerder Charlie Clement heeft de vondst aan Extra bevestigd. De boot werd gedetecteerd door het surveillancesysteem van de kustwacht die verdachte bewegingen op zee opmerkte. De kustwacht greep meteen in en begeleidde de boten naar de vissershaven in Caracas Bay om daar te worden gecontroleerd. De speurhond van de douane vond de drugs vrijwel meteen. De politie heeft de mannen, beide Curaçaose burgers, gearresteerd en overgedragen aan de politie voor verder onderzoek. De Ierse autoriteiten hebben een lading van 2,2 ton cocaïne gevonden aan boord van een vrachtschip afkomstig uit Curaçao. Vorige week dinsdag troffen Ierse militairen 2,2 ton cocaïne aan boord van het vrachtschip Bulk Carrier MV Matthew aan, net voor de kust van Cork. Het schip is op 18 augustus uit Curaçao vertrokken. De douaneautoriteiten van het land gingen aan boord van het schip voor inspectie. Een van de gearresteerden is een verdachte met de Nederlandse nationaliteit. Er was al vermoeden van een behoorlijke grote drugstransport. De autoriteiten vermoeden dat dit grote vrachtschip de drugs heeft vervoerd en deze later op een vissersboot heeft overgeladen om zijn reis voort te zetten. Dergelijke transporten zouden eerder hebben plaatsgevonden. Het is nog niet duidelijk welke precieze route het schip heeft gevolgd nadat het Curaçao verliet. Volgens bronnen heeft de boot tijdens de reis enige tijd geen radarcontact gehad en men vermoedt dat de transponder uitgeschakeld was. Het multidisciplinair team heeft maar liefst 3 bedrijven gesloten wegens onregelmatigheden. Afgelopen weekend heeft het multidisciplinair team, bestaande uit douane, economische inspectie en GMN, controles uitgevoerd op horecagelegenheden. In totaal zijn 5 gelegenheden gecontroleerd, waarvan 2 aan de regels voldeden en 3 niet. Deze 3 zijn gesloten vanwege het niet naleven van de voorschriften. En een man die beschuldigd wordt van inbraak en illegaal wapenbezit, die blijft voorlopig in hechtenis. Het gerecht in eerste aanleg heeft de zaak van de verdachte MC van 31 jaar uitgesteld. MC wordt beschuldigd van inbraak en diefstal, evenals illegaal bezit van een vuurwapen. Het Openbaar Ministerie beschuldigt MC ervan 2 woningen te zijn binnengedrongen en dat hij het vuurwapen in een tas in zijn kamer had tijdens een huiszoeking. De officier van justitie zegt dat er nog meer aanklachten tegen de verdachte zijn die nog niet volledig zijn uitgewerkt. Ook zijn er verzoeken ingediend voor verdere schadevergoeding en bestaat het vermoeden dat de verdachte in meer huizen heeft ingebroken. De zaak is uitgesteld tot november. En het Hof heeft onlangs een aantal benoemingen laten plaatsvinden. De gemeenschappelijke rechtsbank zorgt in deze dagen voor een aantal benoemingen om haar functies effectiever te vervullen. Vorige week werden 8 nieuwe professionals benoemd, waarbij de benoeming van de heer Giano Schoop als nieuwe procureur-generaal opviel. Naast deze benoemingen heeft de gemeenschappelijke rechtbank ook 2 nieuwe leden en een plaatsvervangend lid geëerd. De leden zullen zaken zowel in eerste aanleg als in hoger beroep behandelen, evenals civiele zaken, strafzaken en ambtenarenzaken. We gaan heel even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Si bono sapa king ni pa quanto gente botingo hasi compras, bon por hasi compras bon ni presupuestate fin di luna. Untasina? Bota risca di gasta 100 comprando di menos di algo esencial y di más di algo innecesario. Mes costa conta pa nos país. Sin bon data, nos no por planificar. Por ejemplo, quanto adulto mayor ting? Y mucha kuta ba school? ¿Y cuánto tiene disabilidad? PCI CBS está organizada Censo 23. Para tu instancia comester de buena información por Hanyes aquí. Familia Coopera, Saco Censo 23 tapahanya un vista total, correcto y anónimo. E familia aquí ta Coopera. Abodame. Panosa con nos da. En we gaan verder met het Extra Journaal. Vianira Boy Reed is de winnares van de Festival Bos de Libertad. Zaterdagavond vond op het Brionplein het lang verwachte festival Bos de Libertad plaats.
Het festival, dat voor het eerst werd georganiseerd, bestond uit maar liefst 20 composities, waarin de nationale held Tula en de strijd voor vrijheid de belangrijkste thema's waren. Een orkest onder leiding van de muzikaal directeur Albani Castro leverde een prachtige muzikale begeleiding. De jury moest 5 finalisten kiezen en de geselecteerden waren Vianira Boy-Riet, de winnares, Moises Ramos, Liesje Lespier, Amos Valentin en Lady Sue Curiel Miguel. Tijdens de avond werden ook prijzen uitgereikt aan de arrangeurs. De prijs voor de beste 3 arrangementen ging naar Dennis Aalse. Op de tweede plaats eindigde Hector Samson en de winnaar van de prijs voor het beste arrangement was Dennis Aalse. Wat betreft de uiteindelijke resultaten eindigde Liesje Lespier op de tweede plaats met haar vertolking van het nummer Desencadena. Een compositie van Eldridson Eugenia met een arrangement van Dennis Aalse. De eerste finalist was Moises Ramos, die Grito di Silencio vertolkte. Een compositie van Ismael Yesroen en een arrangement van Gregory Colina. De absolute winnaar was Vianira Boy-Riet, die het nummer Corazón Azotá vertolkte. Een compositie van Eldridson Eugenia met een arrangement van Dennis Aalse. En collega Glenn Thomas van Tele Curaçao werd afgelopen weekend geëerd als beschermheer van Cehu 2023. Op 1 oktober kwam Brievengat bijeen om Glenn Thomas als het symbool van Cehu 2023 te eren. Er was geen betere plek dan zijn eigen buurt Brievengat om dit te doen. Bij deze gelegenheid werd een gevarieerd programma aangeboden. Er waren andere vooraanstaande personen zoals Reinier Lijfrok en Kokkie aanwezig. Evenals de hoekje voor kinderkunst, dans, lezingen, kunst en het ritmische Carimilenio groep. Het evenement vond plaats in een multifunctioneel centrum van Brievengat en had een gezellige sfeer. En een andere vooraanstaande Curaçaoenaar die is afgelopen weekend geëerd. Het gaat hierbij om de Kunukuman. De Kunukuman is geëerd als een van de pijlers van de Bandebou Cultural Foundation. Dit natuurlijk vanwege zijn onschatbare inzet bij zijn wekelijkse opruimacties om Curaçao schoon te houden. Op zondag 1 oktober tijdens de Dia di Bandebou in het Himno y Bandera Park in Barber werd deze erkenning aan Kunukuman toegekend. Dit jaar vierde Dia di Bandebou haar 25-jarig jubileum en in dat kader is het een traditie geworden dat de stichting erkenning geeft aan bepaalde instanties en individuen die zo'n onderscheiding verdienen. Dit vanwege hun waardevolle bijdrage aan het welzijn en de ontwikkeling van Bandebou. En de Oost-West loop naar aanleiding van de campagne No Missie was een groot succes. De No Missie-campagne boekte opnieuw succes met een evenement waarbij Ghislaine Berends, president van de Children Welfare Foundation, van oostpunt naar westpunt heeft gejogd om aandacht te vragen voor kwesties rond pesten, kindermisbruik en huiselijk geweld. Dit sportieve initiatief was bedoeld om deze onderwerpen onder de aandacht te brengen en het taboe te doorbreken dat bestaat rond het bespreken hiervan. Aan het einde van de race werd de No Missie-campagne symbolisch overgedragen met een oproep voor hulp aan de hulplijn van de begeleidingsdienst. Je kunt daarvoor bellen naar 673 7575. Ik herhaal, je kunt bellen naar 673 7575. En dat waren de nieuwsberichten voor vandaag. Morgen zijn we terug met nog een bulletin. Een fijne dag en tot morgen.